belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning Charles Cooper een interessante investering heeft aangekondigd. Volgens hem heeft hij onlangs een presentatie gehad van mensen die $200 miljoen willen investeren voor de bouw van een nieuw hotel in Santa Marta Bandabao. Het zou gaan om een all-inclusive hotel op het terrein van Coral Cliff. De mensen achter de plannen zijn dezelfde personen als de mensen die achter Avida Hotel en het Lions Dive Hotel zitten, aldus Charles Cooper. 6 medewerkers van het CMC-ziekenhuis zitten thuis in isolatie nadat duidelijk werd dat ze besmet zijn geraakt door het coronavirus. Dat heeft het ziekenhuis bekendgemaakt. Het gaat allemaal om mensen die buiten het ziekenhuis besmet zijn geraakt, dat is het CMC. Verder is er een tent opgesteld voor de deur van het ziekenhuis. Dit is een zogenaamde teststraat voor de werknemers van het CMC die getest moeten worden op COVID. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. Coração-te que me meio de mundo. Se a botar coração, não te importa se botar ela flow. A botar coração, botar-me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na mio coração. Minister van Onderwijs, Natuur en Milieu, Sitré van Heydoorn, heeft gisteren aangekondigd dat Curaçao een eigen nationaal theater krijgt. Dat theater wordt opgedragen aan de onlangs overleden zanger Seth Wright. Van Heydoorn sprak gisteren tijdens de begrafenis van Seth Wright. Hij eerde Seth Wright vanwege zijn vaderlandslievendheid, maar ook vanwege zijn vele culturele en artistieke uitingen. Hij noemde hem een voorbeeld voor velen op Curaçao. Gisteren heeft Curaçao uitgebreid afscheid genomen van Seth Wright. Er werd uitgebreid stilgestaan bij het werk van de zanger die meer dan 60 jaar actief is geweest. 's Ochtends vertrok vanuit El Tributo in Otrobanda een stoet in de richting van Emmastad, naar zijn voormalige woning. De stoet eindigde bij de Santa Familia kerk in Otrobanda. Langs de route stond regelmatig publiek met vlaggen als teken van respect. De politie heeft gisteren een drugslaboratorium opgerold in Cerro Grande. Verspreid over verschillende kamers in een huis werd marihuana klaargemaakt voor de verkoop op de markt. Bij de inval werd ook een man gearresteerd die verantwoordelijk is voor het laboratorium. Zoals bekend moeten uitgaansgelegenheden op Curaçao registreren en controleren om op die manier te voorkomen dat er meer COVID-gevallen op Curaçao komen. De afgelopen dagen heeft het crisisteam van de overheid uitgebreid informatie gegeven. Tegelijkertijd is aangekondigd dat komend weekend er streng gecontroleerd gaat worden. Als uitgaansgelegenheden zich niet aan de regels houden, zullen er boetes worden uitgedeeld, aldus het crisisteam. In Japan heeft de openingsceremonie plaatsgevonden van de Olympische Spelen. Daarbij was ook de Nederlandse delegatie aanwezig. Die werd voorafgegaan door 2 vlaggedragers. De ene is Shurendi Martina, de oudste deelnemer van het Nederlandse team. De andere Kate Oldenbeuving, de jongste. Zij doet mee met skateboarden. Aan de Olympische Spelen doen meer dan 11.000 atleten mee van 2006 verschillende landen.
Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.